Good morning. Gereist in en dierer Nummer Jesus Christus. Het is wonderful top te zijn vandaag morgens. En dat we gaan in een warm huis zijn en 3 bankjes zetten. En het woord Gottes aanhoren. Al 94 zijn en het woord Gottes met de aanleiding wat we hier hadden en ook de leider wat we gezongen hebben. Mijn gebed is dat we bloß wieder worden aan woord Gottes ons vertiefen en dat we worden relaxed zijn, open het hart hebben en dat woord Gottes laten en ons naanschelen en laten de arbeid doen voor wat God wil hebben. Nu wird voor de tijd hier, mij voelt zich immer zo dat veel van dat pulpit een beetje wieder jaand weg weer voor de Deutsche Message. Het voelt zich een beetje weit af wat we zijn. Maar well, we kunnen vielleicht Leute noch reden, dat wat we dort hier zijn. So von deze tijd in jaar, we zijn in de tijd wat we groot ver Weihnachten zijn. En veel meer wat dit de Adventszeit genannt. Wir denken, als ik ging weer meermaal dat de predikers worden reden van de Adventszeit. We zijn aan de, op Engels zei Advent-tijd. En wat meint het woord Advent? Ik ga zo heel have te doen van rijden preparation tijd. So we zijn in een tijd waar we ons rijden doen. En hier gaat me zo, wie ja, dat als Weihnachten, we maken ons rijden voor Weihnachten en vele verschillende wegen. En aber het wichtigste ding voor ons rijden doen vandaag is, wel we moeten rijden zijn te Weihnachten, aber dat je het wieder staat. Nee, we leren vandaag waar nou Jezus in komen. Want we denken aan de Adventszeit, da würden wir denken an John the Baptist, Johannes, der Täufer, wo hij door geroepen weer tot in de Waag rijdt te maken voor Jezus zijn eerste komen, dat Jezus wordt geboren zijn. Dat hij het volk, de mensen over de rijden maken, die worden bussen doen, dat ze rijden weer Jezus te ontvangen, want Jezus wordt geboren zijn. En wie weten, vele weer rijden, maar dan weer er vielleicht nog veel meer wat niet rijden weer. Voor Jezus in eerste komen. Wegen dat we anders is wat ze op gerekend hadden, oder te aanpassen tijd, wat immer het zijn was, ze weer niet rijden om dat aannemen. En aber doch vele weer ook rijden om het aannemen. En zo wordt het ook zijn voor Jezus in tweede komen. Dat wordt zijn in de tijd waar vele mensen rijden zijn voor zijn komen. Aber viele Menschen haben sich auch nicht recht gemacht. Nicht? Jesus selbst redet von den 10 Jungfrauen und was zu schleipen. Und dann hat sich da melden nach, dass der Raub, der Bräutigam kommt. Der Bräutigam kommt und sie sollen sich rein machen und sie dachten ihre Lampe ab und dann wurde aber 5 Stück an, ihre Lampe wieder dreht, die wir nicht eilbaren. So, dat klare beeld wat Jezus zei, dat die weer niet rijdt. So, dat had een schijn van christelijk leven kunnen zijn, dat had een schijn van goddelijkheid, yet het weer niet de baan, het weer ladig. En het Nieuwe Testament wordt ons ook voor zijn staat, dat we niet plus worden een schijn hebben van de goddelijkheid, maar in werkelijkheid ladig zijn. En zo vandaar denken we aan ons rijden maar te Weihnachten, maar ik wil ons je danken, maar ook nog wiedervieren als dat. Den Gott, wat we dienen doen, is een wondervoller Gott. En hij is op Engels wordt hij is een God of covenant. Op Duits zei we een bund. Hij is een God van een bund. En wat is dat? God maakt een bund en dan voert hij dat uit. Zo wat God schaffen dat, wat wij ganz durch de Bibel vinden, want je moet je doen, want je Bibel lezen doen. God zegt immer vooruit wat hij doen wordt en dan dat hij doet. En zo wie ook de geboorte Christi wie geprophezeit van verschillende profeten. En dan als hij is geboren wordt, dan zegt het dat uitgeveld wordt wat de profeten zeiden. Als de engel naar Jezus, naar Maria komen deed, en de Maria zegt wat passeren wordt, dat uitgeveld wordt wat de profeten zeiden. Waarom is dat zo wichtig? Dat dingen geprophezeit zijn van een heilige profeet, wat God openbaarde naar denen, die schrijft het al. En dan 700 jaar of 1000 jaar later passiert dat. En sommigen zeggen wel, ik weet niet sterk de wichtigheid is aan dat. Maar het is een zeer grote wichtigheid aan dat. En de wichtigheid is dit, dat er zijn veel falsche profeten, die doen dingen profetieën en dat komt niet uit. En dan zijn er nog veel falsche mensen opgestaan, wat zich
erkennen doen als Christus. Sondern dat mes immer in der Welt gewas zu alle Zeit. So wo weit wir dann wohnt der Reichste ist? Weil der Reichste ist die, was die Bibel prophezeien dat en wat krijgse uitgeveld is. En Gott der dort op een zeer besondere wijze je veel meer jette en ganz Einzelheiten nennen, wo het wat zijn. Want Jezus geboren wordt, oder ook want Jezus zijn sterven in Kruis passieren deed. Dat hij deed in Einzelheiten veel steden uitleidt, wat het wat zijn. En dat nam ze alle krijgse ram, nam ze krijgse naram. Ik deed me een beetje no lezen aan dit en commentaries en zo wieder. En schreven zijn dat er zijn ungefähr 351 Prophezeiungen in het Oude Testament van Jezus Christus. Ungefähr 351 Mal, dat de profeet van Jezus geredet haben. 109 Mal als je was van zijn eerste komen en ungefähr 224 Mal van zijn tweede komen. So ze reden beter meer als nog zoveel Mal van zijn tweede komen als van zijn eerste komen. Maar alles top hebben ze ungefähr 351 Mal geredet van Jezus en ungefähr een deel van de tijd weer het van zijn eerste komen. Dat meint het eerste komen meint van zijn geboorte en het tweede komen als van de laatste tijd van het eind. So de profeten die werden niet stil van dit thema dat een heiland komen wordt en woude geboren wordt worden en dat hij ook naar waarheid komen wordt. En zo nu leven we krijg in de tijd, we leven in een zeer bijzondere tijd eigenlijk in vandaag. We leven nu tussen de tijd van zijn eerste komen en van zijn tweede komen. Zie je, een lange tijd, weer een paar duizend jaar, 5000 jaar had de wereld al gerand en Jezus weer niet gekomen. De mensen luiden waar we als de profeet ontvangen van het reden, wie 1000 jaar voor Jezus in geboorte. Zo de Joden die luiden naar deze tijd, want Jezus wordt komen. En dat hij wordt geboren worden van een jongvrouw. Op een zijde van de virgin, dat meint, want dat wordt nooit lezen dan, nooit studeren dan, dat meint van een jonge vrouw, wat nog niemals eens met een man tupje was. Er is veel verzocht worden door de historie. Ik las dat ook groot nou, dat er zijn scholars was, die verzocht dit te verstrijden, dat we weten niet nee, als Maria en Jozef niet zijn tupje was. Ze versuchen dort gerecht te maken. Maar dan waren ze geschreven, zeiden, waar we nog woord checken doen, wat het meinen dat, en het is ganz klar, dat het niet tupje was. Maar waarom versuchen ze dort vlijf te maken? Dat is een fijnzin weg van de schrift, van de heilige schrift, een beetje vermischen, dat het niet klaar is, zal zijn dat Jezus God weer. Maar dat is zo klaar, aan de Bibel gezegd, wat er al wat passiert, dat we daar niet twijfelen. Oude Testament wordt je profeteerd, hij wordt geboren worden van een jongvrouw en een virgin, en dat krijgt zo passieren dat als de tijd erveld weer. En God had zich Maria gewild, toen dat down, de engel kwam naar Maria, en dat wat van een haar geboren weer, dat weer van God. Interessant is het, want je Nieuwe Testament wordt lezen, je vindt het eenmaal niet, dat Jezus Jozef zijn vader namen had. Jezus dat jedes Mal, wanneer hij van zijn vader redet, dan refert hij naar den himmlische vader. We vinden er een paar Mal, wo andere mensen zeiden, dan is dat niet Jozef zijn zoon. Ze hadden een vrouw, de carpenter, is dat niet Jozef zijn zoon. En opa, Jezus naam dat niet zijn vader. En ook wat we lezen dan als Jezus, als Herodes wil Jezus aanbrengen, dan komt je God im droom naar Jozef en zegt, neem dat kind en Maria en zoon en vlucht naar Egypte. We worden in Farsi vielleicht nog lezen, maar hij zegt niet tegen Jozef, neem die zoon. Hij zegt, neem dat kind en Maria en zoon. Zodat we Maria en zoon, maar niet Jozef zien. En because dat wat in haar naam gekomen weer, dat weer van God. God had dat in haar naam gepland, zodat we Jezus God weer. En hij had ook dat woord, dat weer de hemelse kind Gottes, dat God had in menselijke vorm op zich genomen. En de schrift zegt, ze weten in Hebreeër, hij zal leidt alle reputation, leidt hij af. Hij leidt alles af en wordt leer als de engel, hij nam op zich de vorm van een mens. So wenn wir uns am Schriftstelle lesen, eerst heb ik hier 5 Schriftstellen van
von den 351, was nur Jesus wiesen im Alten Testament, ich dachte, ich würde 5 Stück verlesen, damit wir ein Bild kriegen, was von der Schriftstelle wir haben im Alten Testament. Das erste ist in Jesaja 7, und wir wissen, Jesaja schreibt viel von Jesus, von seinem ersten Kommen und von seinem zweiten Kommen. Aber in Jesaja 7, da lesen wir, darum so wird euch der Herr selbst ein Zeichen geben. So hier sagt er, Gott selbst wird ein Zeichen geben. In Antwort sagt er, wo? Siehe, eine Jungfrau ist schwanger und wird da einen Sohn gebären, den wird sie heißen Immanuel. Der Name ist angegeben, Immanuel. Was dort meint das ist Gott mit uns. So heißt dort ist Jesu Name, Gott mit uns. Und dort wir, because Gott kam, er nahm die Menschengestalt an sich und er wird den, was geboren, als ein gewöhnliches Kind geboren wird. Wir würden sagen, mit der Geburt von Jesus, kriegt wir geboren wird, wir probably eine gewöhnliche Geburt. So ist ein gewöhnliches Kind geboren wird. Aber was besonders wir, ist, wo Maria schwanger wurde. Dort wir nicht in gewöhnlicher Weg, wo sie schwanger wurde. Sie wie niemals mit einem Mann gewesen, aber Gott hat es an geplant und dort wir Gott. Das ist ein Zeichen, was ich sage, und als der Engel nur Maria kommen, in Matthäus 1, Vers fing dort, der Engel bekräftigt diese Schriftstelle. Siehe, eine Jungfrau wird schwanger sein und seinen Sohn gebären und sie werden seinen Namen Immanuel heißen. Das ist verdolmetscht Gott mit uns. So in Matthäus sagt er, was die Meinung ist von, das wird Immanuel. Und dann, so dort wird die Geburt sein, und Gott sagt, dort Teken, das ihr auch könnt. Und dann der zweite, wo ich an denke, was wir fingen, dann sagt, woher geboren wird sein. Gott sagt auch, 700 Jahre vorüber, durch den Prophet Jesaja, woher geboren wird sein. Nee, an Micah, woher wird geboren sein. Und du, Bethlehem, Vater, die du klein bist unter den Städten in Juda, aus dir soll mir kommen, der in Israel Herr sei, welches Angesicht von Anfang und von Ewigkeit her gewesen ist. So Bethlehem, Vater, dort ist die kleine Stadt, das ist ungefähr 5 Mil Süden von Jerusalem. Ich sehe eine Stadt nennen gefahren, und das ist interessant, wie viele Forscher in der Stadt nennen. Es sagt, Bethlehem, welcome to Bethlehem, große Sein, welcome to Bethlehem. Und dann denkt er, das ist die Stadt, wo Jesus geboren ist. Hier irgendwo in dieser Gegend sind, als Jesus geboren, sie glauben, sie weiter kriegt, wo die Stadt ist. Ich meine, wo näher das ist, weiß ich nicht, aber das ist ein großer Tempel, ewig von da. Und da im Tempel, auf einer Plage haben sie eine runde Plot. Und das ist eine Pot in der Stoffbahn. Dann können die Menschen alle durch die Stoff durchgehen und auf die runde Ploten abchecken. Sie glauben, das ist die Stadt, wo Jesus geboren ist. Und ich sagte nicht viel ab, aber dort ist es von da ist definitely ein Tourist Attraction. Aber vielleicht ist es die Stadt. Ich kann nicht sagen, dass es nicht die Stadt ist, wo Jesus geboren ist. Aber es ist in Bethlehem. Und wir gingen vorbei und wir sahen die Plot. Und dann dachte ich, ist das, wo Maria war? Ist das, wo sie Jesus geboren hat? Aber es sagt, er ist in Bethlehem geboren. Eine kleine Stadt. Aber danach sagt es, die kleine Stadt, sagt es in Matthäus 2, Vers 6, die Stadt in Bethlehem, sagt es, mitnichten die kleinste unter den Fürsten Judas. Und auf Englisch kann ich besser verstehen, it's not the least, und wo sagt es auf Englisch? Das eine wäre es nicht die Stadt, aber das ist nicht das wenigste mit dir. Und dort ist, wenn Jesus an die geboren wird. Und danach, da wird eine kleine Stadt, aber da werden verschiedene Worte an der Stadt geboren worden. Nicht? Dort wird die Stadt, wo Rachel, Isaac seine Frau, ist da begraben, in Bethlehem. Dort ist, wo Ruth und Naomi hingehen, das sind 3 kommen, 3 nach Judäa kommen, gingen sie nach Bethlehem. So dann dort, wo Boas farmer deed, und dann gingen sie da bestaben ab, und die sich das Wert sammeln da, und dort, wo Ruth und Boas sich dann befreien deed in Bethlehem. So Boas wird da ein Farmer. Und dort ist die Stadt, wo David geboren ist, und wo David die Schub hatte. Wir fingen alle aus David, Jerob wird zum König,
dan wie hij een Schubshort. En hij krijgt door bij Bethlehem ook een Schubshort. So dat zijn verschillende dingen als er krijgt bij Bethlehem passiert. Dat is een interessante kleine stad. En dat is vandaag immer nog maar een kleine stad. En daarna nog zo'n grote treur wat er passiert deed. Als Herodes dat een antwoord dat een Chinese geboren weer. En hij dan wel uitvinden hoe die geboren wordt. En met hij wist dat weer in Bethlehem. Dan leidt hij alle kleine kleine jongens, wat 2 jaar en jonger werden, zullen alle aangebracht worden in Bethlehem. En dat is ook al geprofeteerd in het Oude Testament, waar door een grote treur en een jammereren is in Bethlehem, waarin die kinderen wat gestorven doen. En dat we moeten na de stad, over alle jongetjes, wat 2 jaar en jonger werden, worden aangebracht. We kunnen ons voorstellen, dat wordt in een kleine stad, da wordt een grote treur zijn. Alle begrafenissen wat er zijn geweest van de kleine jongens. En dat we bloos wegen Herodes wil hebben, dat je neef niet nach een König wordt abwasen. Zo'n Herodes is een zeer groter König, een zeer kalter König. Hij is een zeer powerful König. Maar het is interessant, van een groter powerful König vingen we meest niet meer aan de schrift. Hij is zwaar en als ze mij vergeten, wanneer we wegen Jezus, dan hebben we ook ganz vergeten. Aber Jezus war, wat geboren wordt als een geringe kind, van aan wordt allemaal nog gereed en gereed. Zo het is vandaag voor ons Weihnachten, wanneer we denken, dan rijden we ook te Weihnachten. Die vrouw, wat ze mag mij vragen, nou, zij al rijdt te Weihnachten? En wat meinen we dat, wanneer een andere vrouw dan, wanneer ons de vrouw gevraagd wordt, zij al rijdt te Weihnachten? Wat brengt het om rijden te Weihnachten? En verschillende dagen gaan en sterk. Dat meint het veel koeken bakken, meint het veel shoppen voor, veel aanchepen, familie, toekomstige plannen. Wel, dat zijn alle dingen wat op Weihnachten passieren doen. Manchmal wat ik even doen, dat er te veel van dat is. Maar wanneer een beeld maken dat vandaag, maakt iemand een beeld. Ik wil dat rich met als een beetje test voor ons. Want voor die worden alle familie toekomstige waargenomen te deze Weihnachten. En alle schijne multijden wat alle weer gemerkt worden over Weihnachten, die worden alle waargenomen worden. Er wordt geen ham zijn, geen turkey dinner, geen chicken dinner, nothing. En er wordt geen geschenk kunnen geven ten weggeven en er wordt geen krieën. Er wordt geen geschenk zijn. So er wordt geen familie toekomende zijn, er wordt geen eten zijn, er wordt geen koekje bakt worden, er wordt geen geschenken zijn. Wat we dan gebleven zijn voor die? Wat we dan gebleven zijn voor die voor deze Weihnachten? Wo je dan zeggen, wel dan is Weihnachten verhopnis. Is dat zoals dit gaat? No. Dat zijn de kleinigheden bezien. Jezus heeft we dan. Jezus is geboren. Jezus is gekomen. Nee. En waar we niet laten deze dingetjes, wat ik nog naar deed, daar heb eenmaal dat woorden, de ware mening van Weihnachten uitlachen, verstehen, because het kan passeren. The cares of this world, de zorgen van deze wereld, dat die dat stadje doen. Dan zegt de schrift op de derde punt wat je had, dat Jezus wordt nu uit Egypten komen. Nou, wat is dit mee? Hij is hier in Bethlehem geboren en Luther zegt de schrift op aan wat uit Egypten geroepen wordt. Zegt ook in Hosea al verschijnt. Dat hij wordt van Egypten geroepen wordt. Dat is ook de profetie wat de profeet Hosea de profetie. En interessant is het waar de profeten komen. Like Hosea zegt een beetje wat, Jeremia zegt een beetje wat, Jesaja zegt een beetje wat, Jesaja zegt het meeste. En zo verschillende profeten zeggen een beetje wat. En Luther, aber het komt alle in ervulling. Komt alle in ervulling, dat je profetiseerd wordt. Wel, het zegt hij is, wie weet die zegt, hij weer als een kleine jong weer. En Jozef kreeg die nodig van dem Engel, hij zal dat kind nemen. Het zegt in Matthäus 2, vers 13, ik wil das vers mal lezen, Matthäus 2, 13. Da sie aber hinweggezogen waren, siehe, da erschien der Engel des Herrn dem Josef. So Josef ist die Vater, Maria ermahnt, sich sei, im Traum und sprach, steh auf und nimm das Kindlein und seine Mutter. So hier sagt es nu, der Engel sagt nur Josef, nimm das Kind und Maria, oder die Mutter, das Kind in die Mutter, und flieh nach Ägypten. Und das, was Josef deed. Sie nahm das Kind und Maria, die Mutter,
En hij nam die naar Egypten voor schutz. Mij werd interessant dat dat we in Southern Manitoba, de traf ik in maan, bij een stuur van hij weer en het kan zijn, hij weer in een uitlander. En dan reed je hem aan wegen Christus en ik wil een beetje zeugen. En dan zei hij, ja, hij weer van Egypten. En wie zijn die, wat Jezus beschetste deed als de Juden hem wil aanbrengen? Oh, ik heb aan gedacht, maar word ik aan deze Egypter, hij voelt zich nog een beetje beroofd met vandaag. Ja, wie zijn die, wat Jezus betekende deed als de Juden hem wil aanbrengen? En ja, I guess, as zo. Ja, Herodes weer niet meer Jude, Herodes weer een, want je reist hij weer een Reimer. Dan gaan we reden van dem Stieren. Er wordt een Stieren zijn, dat is ook im Oude Testament. Dat vingen we al aan Mose geschreven, dat er wordt een Stieren zijn. En van Jacob, als Jacob, een Zepter, als Israël afkomen. En dan vingen we im Nieuwe Testament, krijg zo weer, als Jezus geboren weer, dan weer een Stieren. En dan die Weisen aus Morgenland, die komen, Morgenland, dat wil zeggen, die komen weer uit dem Oosten komen. En uit het Oosten is Jantwijk. Die komen uit dem Oosten. En we geloven, die komen van daar uit, wo Babylon weer, wo Persia, wo van daar naar Iran wordt zijn. Van daar komen die Weisen en die zachten, wenn ze zagen, dem Stieren. En veel meer hebben gedacht, dat we dan, dat we de heidnische Chinese zijn. En wie mij immer interessant, dat heidnische Chinese wordt am Zietje komen. En het kan zijn dat je was. Maar vielleicht zijn dat ook Juden je was, wils. Die komen krijg van de jeen, waar de Juden in gevangenschap werden. Krijg van daar Daniel weer. En we weten Daniel wie een wijze man, en Daniel wie een Gottesman. En waar Daniel wat geleefd had, en als de Juden terug naar Jeruzalem traatje deden, some Juden trakken never terug naar Jeruzalem, some blijven daar. En einer van die wat er blijft, wie krijgt Daniel? Daniel trok never terug naar Jeruzalem. En van die jaren komen de wijzen, zo er kunnen zijn van Jüdische afstammen was, maar de Bibel zegt ons dat niet. Maar de Bibel redt dat van en Psalms, als dat je prophezeit, dat er worden Chinese komen en die worden dit kind ziek en die worden het aanbeden. Zegt het in Psalms 72, vers 10, die König geht zu Tarsus und auf dem Inseln werden Geschenke bringen, die Könige aus Richter Arabien und Seba werden Gaben zuführen. Alle Könige werden ihn anbeten und alle Heiden werden ihn dienen. Hier redet von Könige und Heiden, die ihm dienen werden. Das ist, was je prophezeit als im Oude Testament. Und so mag krijgt nu dit wezen, als de Chinese komen, oder die Weisen, sagt die Schrift, bloß jetzt die Schrift sagt, nicht, dass die Chinese werden, sagt die Weisen aus Morgenland, komen en deden am aanbeden en brachten Geschenke. Dat is eine Tradition, eine Mode, wat je was das immer, wanneer we een grote vrede weer, dan worden Geschenke gebracht. En als Herodes staan dat hier, dat zij dem Chinese hier gekomen, so Herodes wordt dat aan, Herodes weer aan Jeruzalem, ganz tegen Bethlehem, maar Herodes had het nog niet gehoord, dat de Chinese geboren weer. En de Wijzen in Morgenland, die komen bloos in. En als dat krijgt het manchmal niet opgaan. Ganz aanschuwelijk komt naar Jeruzalem. Hey, wo is de Chinese? Wie had het Stern gezien? Wie komen aanbeden? En dan hoort Herodes op. Wat gaat je aan? Is een Chinese geboren? Dat die antwoord zei staten. Heist de Chinese. En het nächste is mijn zijn de Chinese. Wat red je van dat we een Chinese geboren? Dat hij am zeer jong aanwerken. En hij weer zo'n grote oor komen nemen, dat hij zei, brengt alle kinderen aan. Bij Bethlehem, alle kleine jongens, zoals ik eerst zei, zullen aangebracht worden. Want hij wil sure maken, dat die kinderen niet zijn troon wegnemen. Maar Herodes beschreven zijn, hij had bald daarop gaan en zeer jammer dood. En dan zegt de schrift, maar hij wordt van Egypten geroepen worden. En hij wordt, en dan Lothar zegt het, maar hij komt van Nazareth. Wel, Nazareth is door dicht aan Galilea, de Galileische zee, wanneer je op een map checken dan. Hij wordt van daar komen. En als Jezus Lothar aanvangt te predigen, dan zegt Philippus,
zu Nathanael, fing in Johannes 1, Vers 44, dort, komm und check, wir haben den Messias gefangen. Das ist nie gekommen, wir haben ihn gefangen. Der kommt von Nazareth. Und dann sagt Nathanael, was Gott kann kommen von Nazareth? Der Messias kommt aus Nazareth. Das wäre Nathanael nicht deutlich. Die kleine geringe Stadt im nördlichen Israel, dort das Messias wird von dort kommen. Ich stamme immer so für die Menschen, haben alle den Eindruck, wenn Jesus wird kommen, die wird in Jerusalem abwachsen. Nicht Jerusalem wird die Hauptstadt, Jerusalem wird die Stadt, wo der Tempel ist. Und dort wird die Chinese im Palast haben. Wenn ein Messias wird kommen, dort ist ganz klar, wo die wird sein. Nicht? Aber Gott hat einen anderen Plan. Die kann in einer kleinen Stadt, die Bethlehem geboren werden. Die kann in Ägypten sein, von ein paar Jahren. Trat nach Nazareth und dort abwachsen. Die Stadt von Nazareth, die liegt von da, aber auf einmal zwischen zwei Boys ist dort gelegen. Das ist ein bisschen Valley. Jeder sieht es ein Boy in der von da nach der Stadt. Ein bisschen ein Boy abgewaschen, Bad konnte. Tianti das irgendwas, hat in eine Stadt, in eine kleine Stadt ankommen. Von da haben sie den Heavy, das ist ein großer Heavy. Die hat gelegt, vielleicht in dem Valley, vielleicht in dem Valley, und über dem winkt diese Stadt durch die Boy, das ist ein Tunnel durch die Boy. Wenn man durch den Tunnel durchpasst, dann bist du in Nazareth bin. Und dann sagt er, du willkommen zu Nazareth. Interessant, steht dort. Aber dort, wo Jesus ab war, aus in Foda, oder wo Joseph, haben wir in Carpenters, das ist schrift und sagt, und er wird something gebaut haben. Was sagt Gott von das Jesus? Das wird alle prophezeit. Im Neuen Testament fingen wir dort, wie alles dort passiert. Aber was sagt Jesus in Jesaja? Gott sagt in Jesaja 49, Vers 7. Mir wird das Vers ein bisschen interessant. Ich habe einen Schlüssel, woran die checkt und der gelesen. Aber hier sagt Jesaja das und das ist von Gott redet, was sagt der Herr spricht. Er sagt, so spricht der Herr, der Erlöser Israel. So Gott ist der Erlöser von Israel. Dann sagt er, sein Heiliger, so der referiert nur Jesus ist Gott sein Heiliger, zu der verachteten Seele. So in Veracht ist er, zu dem Volk, das man verabscheut, zu dem Knecht, der unter den Terrieren ist, Könige sollen sehen und aufsehen, Könige werden sehen und aufstehen, und Fürsten sollen niederfallen, um dem Herrn willen, der treu ist, um der Heiligen in Israel willen, der dich erwählt hat. Hier ist viel mehr anders Vers. Gott redet hier, und da wird Israel leist haben, dann sagt er, Jesus, das ist mein Heiliger. Aber das ist das, was veracht ist von den Menschen. Aber auch nicht als ein verachter Knach, was euer die Tyrannen ist. Tyrannen, abchecken das, habt ihr mit Harsh oder mit Rulers. Harsh Rulers, also euer die, was arme Rechte deden. Die Pharisäer, Schriftgelehrte, vielleicht even Pilatus. Aber dann sagt er, Chinese worden am Seine. Und wenn Chinese am worden Seine, die worden abstonden. Und die Fürsten, die heiße Menschen, die die große Reputation in dieser Welt, die worden durchfallen, verarm. So interessant, heißt der Heilige von Gott, heißt der Verachter, manche Menschen. Und dann aber wieder sagt, in Chinese worden am Seinen, und die worden abstonden, und die worden durchfallen, verarm. Das was immer fingen das, wann wir Jesus trafen hat. Wann wir auf einmal auf ihren Seite, dass wer Jesus ist. Dann einmal die Knie schwach. Dort wir bei den Shepherds, ist dort die Schubshort, als die Jesus sagen, die fallen bei den Knie. Aus dieser Weise, check wir auch, als redje Männer, vielleicht Chinese was, oder immer wäre, als die Jesus kommen, die fallen da. Wir fingen in Offenbarung.
dat Johannes, als hij Jezus dort zet. Johannes weer Jezus in Jünger. Je was op deze eerd. Aber Lothar, als hij Jezus zijn dat, dan fällt hij dood. Lothar sagt de Schrift ons, dat alle knieën worden topvallen voor Jezus. Alle knieën worden. En mensen vandaag, Jezus trafen dat. En wanneer op eenmaal zit, wer des Jezus is. Dus ik zei, vandaag check wie bij die Krab voorbij in Bethlehem. Wie weet wat passiert in Bethlehem, krijgt zo de profeten gezegd, ha? Aber hij zei, wat waar komen. En wanneer hij wat waar komt, dan worden onze knieën alle topvallen, fertig. En dan als du een gläubige persoon bist, oder als du nicht gläubig bist. Keiner wird stonen können. Für Jesus Christus und kommen dann. Wir sind so glücklich, wenn unsere Knie von da all topfallen dann für das Heiland. Because hij ist der Rechter. Hij ist der, was sein Leben gibt auf dem Kreuz. Hij ist der, was geboren wird. Hij lebt in dieser Welt, hij deed ons leren. Wir haben die Heilige Schrift. Hij starb am Kreuz für deine Sinn. Hij wordt waar komen. Zum all die, wat dit Opfer angenommen haben, zum den Hus holen. En wie glücklich sind wir, wenn onze knieën van da knetje doen vooraan. Wat meint dat, wenn geredet van knieën, knacken, been? Dat meint dat we niet meer zelfgerecht stonen doen. Dat meint dat we niet meer rebellious stonen doen. Maar we onderkennen doen dat Jezus is ons rechter. En dat Jezus is ons heiland. En ons rechter. So daarom brukt dat we, als die wat ons bekend dan wie gläubig zijn, wie van daar onze knieën bij worden. Dat we onze knieën bij doen. En die wat niet gläubig is, dat die deze warning nemen dat hij zijn knieën bij dat voor God. Because een dag wordt hij bij. Voor some mensen wordt hij bij wanneer het te laat is. Zie dan is er de salvation tijd is dan voorbij. Er worden dan een praat, dan krijgt ze zijn vinger in de schrift. En die mensen worden zeggen, oh Herr, hier ons, hebben we niet dit gedaan voor die, hebben we niet dat gedaan? Hebben we niet de kranken bezocht? Hebben we niet de arme eten gebracht? Hebben we niet dit gedaan? Hebben we niet dat gedaan? Maar Jezus zei tot de 5 turende jongvrouwen, de foolish virgins, hij zei, depart from me, I never knew you. Verloot goed weg van me, ik had je from never gekend. So die hadden een schijn van een Christ, aber wir in Wirklichkeit nicht ein Christ. Weil wir von da, wenn geredet da von uns Reitmerken für Jesus Christus, dann reden wir von uns Reitmerken für Jesus Christus in wahre kommen. Die Schrift lehrt das Wort, was sein zur letzten Zeit. Menschen wollen sich selbst Gott sein als Gott, sie wollen sich selbst dienen, aber nicht Gott dienen. So was muss wir von da tun? Römer 10, Vers 9 sagt es so klar. Denn so du mit deinem Mund bekennst, Jesus, dass der Herr sei und glaubst in deinem Herzen, dass ihn Gott von den Toten auferweckt hat, so wirst du selig. Denn man vom Herzen glaubt und wird man gerecht. Und so man mit dem Mund bekennt, so wird man selig. So im heutigen Leben und mit dem Müll bekennen, das ist top. Im heutigen Leben und mit dem Müll bekennen. Ich habe noch manchmal, wenn ich mit Menschen gedealt habe, die nicht die Sicherheit haben von ihrer Erlösung. Sie dachten, sie wären betätigt gewesen, aber das haben mir alle verwäscht, ich sehe nicht mehr klar. Dann würde ich die Frau, wann ist das letzte Mal, dass du von Jesus gezeugt hast? Dass du gesagt hast, was Jesus für dich getan hat? Meest einmal ist die Antwort, ich weiß, was ich ever habe. Vielmal verlassen Menschen seine Klarheit von seiner Lesung, weil sie das nicht zeugen. Wie man davon reden, was Jesus für uns getan hat. Möchte Gott Ihnen alle segnen. Wir haben noch ein kurzes Gebet haben. Himmlischer Vater, wir kommen zu Ihnen von da aus morgens einmal zu danken, dass Jesus Christus wahrlich wird kommen und dass er ihn an und die Menschen Gestalt auf sich nimmt. Er wahrlich wird zu werden und zu leben, so ist ein Mensch, der, wenn er auch Gott wird. Herr, wir danken dir für das grote werk wat u gedaan hast am Kreuz für uns, was wir selbst nicht können tun, aber Jesus, wir willen das tun für uns. Und wir werden durch die Rat sein, durch uns Glauben an Jesus Christus, Herr. Und ich bete,
Herr Jesus, dat wir würden onze knieën beten, für die, dat wir nicht würden zu stolz sein, zu groß sein bei uns selbst. Dat wir da nicht würden onze knieën beten. Aber Herr, wir uns würden dich mit dir und die anrufen im Glauben, dat du wirst uns heilen sein, in unser Lesen, in uns raden für alle Ewigkeit bei dir zu sein. Ja, in den himmlischen Namen beten wir. Amen.